Momenteel zie ik eigenlijk een zee met daarin een eiland. En op dat eiland staat er een vuurtoren waaronder verschillende vogels vliegen. Ondertussen is er een mevrouw die uitlegt hoe dat ik mij het best kan ontspannen. Een virtual reality bril moet voortaan de patiënten van het AZ Maria Medelares kalmeren. Wie niet graag onder een NMR-scanner gaat of wie bang is voor een prik, kan eventjes in een virtuele wereld vluchten. Aan de hand van die VR-bril die we nu sinds enkele maanden gebruiken, krijgen we de patiënt vaak rustiger en kalmer en meer op zijn gemak, waardoor dat onderzoek vlotter kan verlopen. Dat heeft eigenlijk twee voordelen. Enerzijds is het voor het comfort van de patiënt. En anderzijds voor de arts gaat de procedure vaak makkelijker gaan als de patiënt kan stilliggen, rustig is. En is de kwaliteit van het verkregen onderzoek van de beelden ook vaak beter. De patiënten kunnen kiezen welke beelden ze te zien krijgen. De oceaan, de ruimte, een zonsopgang of voor kinderen zelfs een computerspelletje. Ondertussen helpt een rustgevende stem de patiënt langzaam te ademen. Een methode die werkt bij jong en oud. Kleine kinderen vinden het een leuk alternatief om afgeleid te worden voor een radiologisch onderzoek. Het is een spelletje voor hen, een andere wereld waarin ze in terechtkomen. Ze zitten echt in een afgesloten cocoon, ze zijn echt totaal afgeleid. Het toestel dat patiënten vaak het meest afschrikt is deze NMR-scan. Het maakt niet alleen veel lawaai, je wordt ook in een kleine buis geschoven. Maar door de magnetische straling kunnen de patiënten hier de bril niet ophouden. Daar kunnen we spijtig genoeg nog niet mee op het toestel, maar de firma is wel mee bezig om een MR-compatibele bril te maken, maar dit zal vreselijk nog een aantal jaar duren. Nu, wij gebruiken het dan voornamelijk als voorbereiding voor kinderen, kan ook eventueel bij volwassenen. En als je daarmee een patiënt die normaal gezien onder narcose moet komen voor een MR-onderzoek, als je daar een narcose kan mee uitsparen, dan zijn we al heel gelukkig. Voorlopig blijft het dus bij de voorbereiding op de NMR-scan of bij puncties of drainages. Maar het ziekenhuis onderzoekt of de bril ook nog voor andere onderzoeken kan ingezet worden. Wat we nu aan het testen zijn, is een derde toepassing sinds deze week, waarbij dat we het zouden toepassen bij mensen die een hartscan moeten ondergaan. Bij een scan van het hart is het van het grootste belang dat de hartslag laag genoeg is of het onderzoek kan niet uitgevoerd worden. En op die manier, als de patiënt die bril op heeft, kan hij wat rustiger zijn, gaat hij zich minder opjagen, enerveren en gaat de hartslag lager zijn, waardoor de kans groter is dat we een goed onderzoek kunnen afwerken en dat het onderzoek kan doorgaan.